You are not joinable. Maar jij zit ook al in een pre-game lobby. You. Dat was het maar echt Stuart. Ik was... Nee, dan was de A, B en C dat. Nee, dan was de... Nee, dit stap je maar heel erg gauw. Homo. Dat ook verstond. Dat was maar... Lachen ga jij sowieso. Maatje. Your team. Maar wat is dit? Fjouwer van een... Oh nee, is het gewoon fjouwertje fjouwer? Oh, dan komt mij zo'n brustel. Wat echt? Ja, van mij al. Nee, ik kan nou pas in een scherm. Ground war. Capture objectives and kill your enemy. We are taking Alpha. We've got Alpha. Securing Bravo. Aldra. We're taking Delta. We're in the lead. Ze zo echt in die Bravo tank. secure. We've lost Delta. Assist your team at Charles. Laat blow stilstaan. Ik kom. Kut teammate. Rot op. Ik heb mij. Friendly precision airstrike. Ik ben hier. Maar ik ben erbij, die. Wat is dit? Ja, maar ik zit al op D. We hebben Bisto. Charlie secure. We've taken the lead. Flash out!
online. Ja, maar jongen, dit is een fucking kut. Ja, maar de doortje is te lang. Dat is dan niet serieus. I see movement. Huh? Oh, doe je seconden. Had hij daar nou echt hier een fucking claymore deadline? Friendly juggernaut on the deck. Ammo. Ja, maar er zit daar in mijn shotgun bij die kut ding. Ja, maar what the fuck, jongen. Ik wil graag zo'n ding. Hoe de fuck, oeral leven van die mine, jongen. Wie zit in die tank van u? Nee, zit er een... Rutte, bestuurt zo die tank? Shit hem. Daar zo hier een zitten. Ja, maar als ze de rockets op gaan shitten, de Jimmat op de hoezing gaan shitten. Kijk. Glass out! Reloading. Ah, achter hem. Ja, jongen, dat is dat. Er zit al in meesken op. Ja, maar ze zitten dan met tanks op de... Er moet een tank in het ding. Allied cruise missile away. Ja, maar wat had hij van kogels? Waar zit hij dan, die tank? Oh jee.
Ik zit erheen. Kom maar hier omrennen. Ja, maar what the fuck? Dit is net een dwaan. En die teammates, ik weet net wat even. Ik spawn in en ik ben die. Tuurlijk man. Ja, maar wij gaan nou alles, dus wij winnen dit easy. Ja, maar wat wil ik? Ik ben stunt. Mijn teammate, verder nou. Kut teammate, get the flammy steen, zodat ik met de vorige keer. Oh, hoe is dit überhaupt mogelijk? Oh, dan spawn ik in en ik ren een stuk en ik ben liquid. Ik vind dit erg geen tyfus, jongen. Ja, dan moesten ze zeggen wat ze zitten er alle hier, je Lord Boeten. Enemy cluster strike incoming. Take cover. Dus je wel die verder om komt erin, Mac. Tank! Ja, maar dit is al kut, jongen. Hoe is dit te dwaan? Ah, jongen, eerst shit alles mis. Werken wij zo'n tank bij krijgen? Enemy UAV overhead. Enemy VTOL jets in the AO. Verderop ben ik die. Their armor's down. Get the infantry. Zullen wij een keer pushen, machinaal? Kom wij keer. Reloading. Enemy helo on the approach. Oh, hou op. UAV overhead. You scored the victory. Let's have another. Ja, hij gaat er van op, maar ja, ik heb hem met 10 kills. Geen 18. Oh, 4000 XP. 8000. Ik is wel level of je de battle pass.
Ja, ik bijna. Maar dan 90%. Waarom ben ik dit?